In de zuidelijke IJsselvallei is al veel natuur hersteld. En nog steeds starten er nieuwe projecten. Je ziet daar al een graafkraan staan. Maar het maanlandschap wat we nu maken, een jaar later herken je dat al niet meer terug. Dan is er al heel veel te zien van wat we maken. Mooie soorten. Ja. De overheid ontwierp plannen samen met omwonenden. En boeren leveren de percelen. Hallo. Hallo. Daar zijn we dan. Benno Bentveld, hi. Beo Venk, dag man. Hi B, goed je te zien. Bedankt voor de gastvrijheid Ja. op je bedrijf. En Manon vertelde over dat je meedoet met dat hele project. Toch? Van de natuurinrichting. We hebben heel veel overleg gehad. En het was de bedoeling dat we hier bleven wonen. Dat hebben we altijd gezegd dan. Als we stoppen willen we hier blijven wonen. Maar de grond die kan weer terug naar de natuur. Dan woon je opeens midden in een natuurgebied. Nou wonen we al, want het was een beetje kleiner. Jullie zitten er al langer? Wij zitten er al, als ik weet, van 1848. Toen zaten hier 2 broers. Van 1848, jullie grond, jullie boerenbedrijf. Ja, maar goed, vroeger was het heel klein eigenlijk. Hoeveel allemaal kleine boertjes in de buurt. Daar zat er een, daar ginds zat er een. Dus iedereen had een klein stukje esgrond. En daar werd dan het graan op verbouwd en de aardappels. Ja. En daar hadden ze een paar koetjes erbij en een paar varkentjes. Ja. Dus ooit was het allemaal heel kleinschalig, maar op een gegeven moment zijn natuurlijk grotere bedrijven geworden. Krijg je groei. Toen was het in de jaren 79, toen was er een beetje een crisis in Nederland. Toen werden de lichtboxenstallen flink gesubsidieerd. Ja. En dat betekende een forse ontwikkeling van de melkveehouderij. Om te overleven moest je groeien. Je moest elk jaar moest je bijna uitbreiden. Dat Ja. was gewoon zo. Die groei die ging zo ontzettend goed. Ja. Dat er eigenlijk een overschot in de EU kwam van melk. Toen hebben ze het melkquotum ingevoerd. Dat betekent dat je ontwikkeld hebt en je moest 8,65% inleveren. Ja. Dus dat betekent weer die groei. Weer groei. Nog meer groei. Nog meer groei. Nog groter. Om die schade weer in te halen. Ja. Ja, en zo gaat het eigenlijk nog steeds. Die boeren die wordt nu een beetje in het daglicht gesteld van... Ja, jullie zijn overal de oorzaak van. Dat is echt niet zo. En dat vind ik dan wel een beetje jammer. Bekijk het objectief. Nou ja, we dachten, daar gaan we ook eens een kijkje nemen bij een boer die zegt... nou, maak er maar weer wat moois van. Maar het moet wel geschikt zijn. Hè? Als je wat wil, dan zoek je een plek op van die echt geschikt is. Deze plek vind ik uitermate geschikt voor natuurontwikkeling. Andere plekken heb ik soms mijn bedenkingen bij van... laat het alsjeblieft landbouwgrond. Maar dit is echt een uniek stukje natuur. Ik zie daar orchideeën zie ik daar staan, toch? Heel vroeger stonden ze hier ook. Toen is die grote beek gegraven. Toen zijn ze hier verdwenen. Het is het bekende verhaal. Veel grote en diepe sloten graven om water snel af te voeren... zodat zware machines het land op kunnen zonder weg te zakken. Dat wordt hier teruggedraaid. Je kan zien hoe diep ze liggen. Ja. Ja, ik vind Een hele diepe beek. het een hele diepe beek. Ja. Die willen we veel minder diep hebben. En is het nog niet nat genoeg dan? Want wij lopen hier nu een paar dagen rond. Nou, ik heb meestal of mijn waterpak aan of mijn laarzen. We verzuipen zowat al die gebieden waar we ingaan. Ja, maar dat is nu regenwater. Ja. En we willen graag kwelwater. Oké. Ja. Het kwelwater komt uit de grond. Ja. En dat heeft die mineralen die zo belangrijk zijn voor de natuurlijke vegetatie. Ja.